overal in de klas. En 5 keer per dag pauze. En je mag snoepen in de klas. Zwevende stoeltjes. Zwevende tafeltjes. Ja, hele leuke leraren. Ze zijn altijd aardig voor je. Ze helpen je altijd. Mijn ideale school is Bornego, omdat mijn zus en ik op school zitten. Dus ja, dat is het eigenlijk wel. Daarom ben ik hier op school gegaan. Mijn ideale school is een school met leuke leraren en ja, leuke lessen en zo.